Goedendag, dames en heren, en welkom terug bij Ark Survival Evolved. Oh yes, ik heb er weer zin in. Ik hoop dat jullie er ook zin in hebben. Helaas ben ik nog niet beter. Wel is dit weer opgenomen met mijn originele recording mic en niet meer met mijn headset mic. Ik vond dat geluid niet top. Wat is daar gaande? Fuck. Oh, dat is een kado. Ja, ik was nog heel even AFK. Ik heb hier een paar foundations geplaatst, feeding trough en hier binnen ergens een stone watertap. Waarom die tekst hier niet in wil laden? Maakt niet zo heel veel uit. En ik miste al mijn dino's. Totdat ik hier keek. Ik denk dat hier iets was dat niet zo lief was. En ruzie heb gezocht met mijn dino's. En ik denk dat dat heeft verloren. Want volgens mij zijn al mijn dino's er nog wel. Ja, de doordikkers die hebben zadel van de vorige keer. De Rex van de vorige keer die heeft een zadel. Die Stegosaurus, daar was nog iemand met een opmerking erover. Die heb ik er zo bij de hand. Tips voor de Stego. Deze tip die komt van Tom Krul. Tips voor de Stego. Hardened plate is voor wood harvesting. Heavy is voor thatch harvesting. En sharpened is voor besjes. Dus elke keer als wij op C drukken, dan verandert die daarvan. Hardened plate is dus voor wood. Heavy voor thatch. En sharpened voor besjes. Super cool om te weten, maar ik denk dat ik al mijn dino's ook zo laat staan. Kan ik ook nog uit mijn eigen taming plan of moet ik dan eerst getemd worden? Alexander? Dankjewel, dankjewel. Oh, Alexander, ik ga een vrouwtje zoeken. Maar, wat ik eigenlijk voor plan was te doen vandaag. Wij hebben natuurlijk vorige aflevering eindelijk een flyer. En ik ken deze map amper. Als wij de map openen, dan... ik ben nog niet zo heel ver geweest. Eigenlijk alleen vanaf hier, dus ongeveer het midden van de map. Naar linksboven in de hoek. Verder heb ik nog niet zo heel veel gezien. Alleen een beetje langs het strand. En nee, we hebben ook nog geen naam voor die PTE. Die gaat binnenkort ook komen. Maar ik denk dat we misschien hier gewoon die kant. Nee, daar zijn we al wel geweest. We zouden hier nog even heen kunnen. Want daar is een snow biome. Ik heb tussen de aflevering door nog wel mijn fur armor ook een beetje kunnen upgraden. Dus ik heb iets betere hypo. Thermal insulation. Nu is het nu mogelijk 403. Dus we zouden het best aan moeten kunnen in het snow biome. Dus ik denk dat we daar gewoon eens even heen vliegen. Gaan we daar een kijkje nemen. Ik wil vandaag wat minder themen. Want eigenlijk wil ik kijken naar een nieuwe base place location iets. En we moeten ook nog steeds iets van een leger maken. Of iets sterkere teams stemmen. Omdat daar ook nog steeds die Alpha Rex rondloopt. We gaan het zien. Ik ga in ieder geval die kant erop vliegen. We zullen steeds wat onderbreking doen. Even een stukje bekijken. Ik ben natuurlijk ook nog op zoek naar een PTE. Volgens mij was deze PTE 140. En dit is een mannetje. Dus een extra PTE erbij. Ja, altijd goed. Altijd goed. Ik heb als het goed is mutten bij me. Ik heb mutten bij me. En ik heb wauw, 12 levels. Ik ben iets langer AFK geweest dan ik verwacht had. Hier is metal. Pretty close to the base. Goed om te weten. Goed om te weten, maar er zijn vast betere plekken. Want daar ergens was ook heel veel metal. Of was het hier? Volgens mij was het hier. We zijn er nu toch al bijna. Heb ik nog stamina? Ja, genoeg. Meer dan genoeg. Ik denk dat we deze PTE alleen oplevelen in snelheid en in stamina. Want hier, kijk, hier was ook... Wow, superveel. Superveel metal. Heerlijk. Wij gaan die kant op vliegen en zie ik jullie daar. Wat is dit? Een Tropeognathus. Tropeognathus. Female, wild, tame, passive. Hoe moet je een flyer passive tamen? Hoe kan ik nou vlees in zijn? Zullen we deze misschien dan ook nog landen? Rammet er 4 keer. Ik denk dat we moeten wachten op. Ik zit. Oh, wauw. Zie die kleuren. Zie die. Wow. Oké. Nee. We zijn al bijna bij de snow biome, of niet? Is deze al geland? Volgens mij is deze al geland. Ik wil ook wat drops meenemen als we dan terug rond gaan vliegen. Kijk dan ook hoe cool die drops eruit zien op deze map. Dikke Viking. Oh. Weg. Ik hoorde een Carno. Die is in gevecht daar met die Stego. Gelukkig waren we weg. En dit is toch gewoon weer een Quetzal. Ja, Quetzal. Level 20. Niet zo indrukwekkend. Oh my. Dit is cool. Met één zo'n boom hier bovenop. Met de waterplasje.
Silicapuls, goed om te weten, goed om te weten. Oké, dit is best wel cool. Hebben we best wel mooi uitzicht als we hier een basis zouden bouwen? We gaan kijken. Dat hoeft niet. Nou, fluit, ik heb helemaal geen dino's bij mij. Eigenlijk het alles. Een basis is het makkelijkste, het dichtste bij het midden van de map. Misschien moeten we ook wel meerdere basissen bouwen, maar ik wil nu wel. Wow! Zat er gewoon in mijn hoofd. In mijn hoofd! Ik wil dus op zoek naar een plek waar wij een basis kunnen bouwen. En ik wil nu wat uitbreiden, maar de plek waar we nu zitten. Ik weet het niet of we daar willen blijven. Misschien blijven we er wel. Het is niet een super rare plek, geen verkeerde plek. Maar ik ben nog op zoek. Misschien zijn er wel veel mooiere plekken, veel betere plekken. Vooral mooi, want ik wil mooi. En mooi wonen, een mooie plek wonen. En mooi bouwen, hopelijk. Dat is meestal niet het makkelijkste in Ark. Wauw, deze PD heeft een goede stamina. Oké, misschien moeten we hem niet oplevelen terwijl ze daar aan het vechten zijn. Oké, kans. Oeh, ja, die wil ik ook nog. Oh, dat is een Calico. Nee. Megatherium. Volgens mij Megatherium. Die wil ik ook nog heel graag. Maar goed, ja, dus. We gaan nog op zoek. We gaan kijken wat we doen met de basis. En misschien maken we wel meerdere basis. Volgens mij zit er ook wel een teleporter mod bij in. Oh, dat klinkt altijd zo alsof mijn armen kapot gaat met die arme Garasaurus. Oppressive Tame. 10 Exceptional Kibble voor een level 95. Damn, die zijn ook niet makkelijk. Oeh, wat is dit hier voor cools? Dit ziet er wel cool uit. Jop, dit ziet er cool uit. Een hele donkere cave. Gelukkig hebben we een lichtknopje. Cool. Oh, cool. Gaat dit dan nog helemaal naar beneden in de berg? Is dit echt een cave? Is wel een beetje broken licht. Dit is wel een ideale dino-opslag. Maar volgens mij hebben we daar ook wel andere dingen voor. Oh, dit is best wel grappig. Oké, en hier komen we gewoon aan de andere kant eruit. Oh, super licht, super licht. Oh, dit is wel cool. En dan kun je hier dus door die grot heen. Grotje. Klein tunneltje. Het is meer een tunnel, het is geen grot. Een tunnel is man-made en een grot niet. Een grot is natuurlijk een spawn. En dan kom je hier in een oud kasteel terecht. Dit is wel heel makkelijk om super veilig te maken. Want grotendeels van de muren staan er al. Hoewel, ik denk dat je hier achter de boel dan ook nog weer dicht moet maken. Dus er valt ook nog wel weer tegen hoe super makkelijk dat is. En ik denk niet dat je hier heel veel bouwruimte hebt. Oh, cool. Dit is dan wel echt heel erg mooi. Zo, dat was even een heerlijke hoestonderbreking. Met een ander vlug gaan we weer verder. Maar goed, ik wou dus zeggen, deze boom ziet er super cool uit. Ja, super gaaf. Met het muurtje er zo omheen, die plantjes eromheen. Dat is volgens mij wat of dat ik wou gaan zeggen. We moeten ook natuurlijk een beetje spotten voor resources. Want ik weet ook nog lang niet waar alle resources zitten op deze map. En dit is de vallei, die hebben wij al vanaf boven gezien. Oh, we kunnen daar nog wel heel even heen vliegen. Oh, cool. Wacht. Oh, hier nog weer een Stonehenge. Oeh, daar is ook zo'n Explorer Note. Yay, 4 van de 200. Yay. Oh, krijgen we natuurlijk ook een XP boost. Dat hadden we eigenlijk moeten doen als we wat wilden gaan killen met onze PTE. Maar nee, maakt niet zoveel uit. Helemaal aan het einde van de baai vinden wij nog zo'n token. Het enige probleem is, zelfs met deze geüpgrade keer, vries ik hier dood. En ik ben bijna dood. Zijn we dan op onze eerste trip onze PTE alweer kwijt op een plek waarof dat we hem niet makkelijk weer kunnen krijgen? Hoe dan ook, ga ik zo dood? Ik wil vlak boven de grond blijven vliegen, zodat hij kan landen. Ah, damn it, ik had hem gewoon zelf moeten landen. Tijd voor Alexander, denk ik. Ik denk dat Alexander daar het snelste is. En dan nemen we gewoon Alexander mee zonder zijn maatje. Jup, dat gaan we doen. Eerst zijn we natuurlijk nog nodig aan personal crate. Hebben we daar genoeg voor? Oh, sweet, we hebben cementing paste. Want ook met Alexander kunnen we daar natuurlijk wel even. Oh, wij zijn ook een schaar nodig. Halt. Oh, stop. Waar zetten we deze neer? Zet hem bij jou neer, Willow. Ook met Alexander zijn we daar natuurlijk wel een keer nodig om
enigszins niet meteen helemaal dood te vriezen. Deze kunnen we ook meteen hier wel laten. Maar volgens mij moet dat hier. Hebben we die al geleerd? Nope, die hebben we nog niet geleerd. Bij een schaar. Oh, we hebben ook de LR. Maakt me niet zoveel uit. Not enough obsidian. Oh, crap. We kunnen dus helemaal geen schaar maken. Ja, ik grijp Alexander. Die staat volgens mij hier nog ergens. Die moet jij even van... Nou, die staat er nog vast. Alexander, kom hier. Kom. Wij gaan... Oh, ik dacht dat ik op pick-up klikte. Maar maakt niet zo heel veel uit. Wij gaan op onderzoek uit om onze PTE enigszins te kunnen redden. En daar staan we weer in ons oude vertrouwde huisje. Moet ik dat nog ergens zien? Stam. Level 7. Ik denk dat die dan onderaan moet zijn. Was killed. Nou, killed. Nee. Ik viel met... Oh, ik dacht dat er een alfa was. Ik viel met Alexander van den Hoge Berg af. Ik sprong eraf, want ik wil Alexander natuurlijk niet verliezen. Scary Bird. Jij blijft hier. Angelina. Oh nee, wacht. Nee. Angelina, jij blijft hier. En Scary Bird, jou zijn we nodig. Erg hard nodig. Ik zit hier vast. Move closer. Right, jump. Right, jump. Oké, we zijn er. Maar ja, was ook niet zo heel slim voor mij. Ik had natuurlijk direct meteen Scary Bird mee moeten nemen. Punt 1. Scary Bird is zeker net zo snel als Alexander is. Punt 2. Met Scary Bird kunnen we zo van een hoge klif afspringen. Ja! Waarom ik dat ook niet eerder heb bedacht. Geen flauw idee. Maar ja, we gaan nou een lange wandeling maken. En hopelijk vinden we Alexander nog terug. Maar ik denk dat we eerst voor onze PTE moeten gaan. En dat we daarna Alexander weer op gaan zoeken. In ieder geval, zelfde wandeling nog een keer. Het had maar een half uurtje geduurd, dus ik ben er zo weer. Zoals mijn jongste dochter het liefste zegt. Yeet. En nou doen we dit nog even voor een kwartiertje. Als het goed is, is daar... Oh, ik kan mijn spyglass nou niet pakken omdat we nog aan het vliegen zijn. Maar daar in die richting, dat tussen die twee cliffs in, daar ergens hangt onze PTE uit. En daar is Alexander. Dus op zich niet heel ver bij elkaar weg, maar ik denk wel dat ik twee keer moet. Want ik heb ook geen flauw idee hoe we hier weer met een gewone dino naar boven zouden moeten komen. Oh damn, ik had wel verwacht dat wij verder konden komen met die jump. Misschien omdat ik wel te vaak gedraaid ben, dat we wat sneller gingen zakken. Maar ja, we zijn op beneden in de vallei. Die bekijken we straks wel heel even vanaf boven met de PTE. Of deze vallei een plekje is waarop we willen gaan wonen of niet. Wat viel me aan? Oké, gauw. We gaan gewoon door. We vluchten gewoon. Oeh, tip jars. Het is de decent level. Oh, die tip jar is alweer op de vlucht voor mij. Maakt ook niet zoveel uit. We moeten eerst onze PTE terugvinden, anders kunnen we helemaal niks stemmen. Als we onze PTE ook niet terugvinden, dan heb ik daadwerkelijk nul mogelijkheid om terug te komen bij ons hutje. Ik kan hem wel basis noemen, maar het is nog een hutje. Oh, yes! Yes! We hebben hem gevonden! Wow! Dat is goed, dus hoeven we ons lijk niet meer leeg te halen, want die is leeg. Yep, die is helemaal leeg. Dan gaan we die weghalen, is die groene streep ook weer weg. Ah, oh, wow. Ik hoop dat hij ons nu enigszins kan tillen. Yes, we vliegen weer. Oh my, daar ben ik wel weer heel erg blij mee. Damn. 22 levels available onze PTE. Wat heb jij daar gedaan? Ik heb echt geen idee wat of dat hij heeft gedaan. Maar 22 levels, daar zeg ik geen nee tegen. Wow, 180% movement speed. Volgens mij was 175% movement speed genoeg om een Wyvern ei te stelen. En ik heb geen eens een idee of er ook Wyverns op deze map zitten. Maar hier zien wij in ieder geval wel bevers en een beverdam. En ik wil cementing paste. Misschien het niet waard. Misschien het wel waard. Hey, auw, laat mij met rust. Raptor vecht met die bevers. Raptors, vechten jullie maar met die bevers. Is er een vriendinnetje voor Alexander bij? Waar is diegene met de buff? Daar is diegene met de buff. Oh, wow, wow, wow. 140 female raptor. Ik denk niet dat zij het redden tegen de bevers. Ook die 140 female niet, want er was ook een 140 bever bij.
Ik durf ook niet zo heel goed stiekem sneaky nu gauw erin te gaan en die cementing paste te stelen. Ik weet ook nog niet wat deze Fjordhawks bij mij doen. Misschien proberen die wel wat van mij te stelen. Maar ik heb Stop the Steal, Pekomastax en zo erin zitten. Want ik. Ja, rare mechanic. Ik hou er gewoon niet zo heel erg van. Dus ik heb er een mod bij in zodat er niet gestolen. Oh, damn. Terwijl we hierop zitten, kunnen we niet eens een bolas gooien. Zitten ze nog echt ermee aan? Nee, kom jongens. Wilden jullie van de cliff afgaan? Oh, er was alweer een raptor dood. Oh, hier is die 140 er ook bij. Ik weet het ook niet of we moeten temmen of niet. Laat maar gaan. We pakken gewoon die cementing paste. Ik wil op ontdekking uit. Ik wil gewoon op ontdekking uit. Giant Beaver Dam. Waarom mag ik hem niet openen? Zit hij geglitcht? Oh, dat alles voor niks. Damn. Zijn er nog meer? Ik zie er niet nog meer. En hier staat hij dan. Onze Alexander. Ik geloof niet dat een PTE Raptors op kan pakken. Anders zouden we hem in één keer mee kunnen nemen. Nee, kan niet. Het kan niet, mensen. En awesome teleporters en zo zitten wel in. Alleen, dat heb ik nou nog niet. En hebben we ook niet de materialen voor om het te bouwen. Maar dit is dus de vallei. En het is wel cool. Ik kan nog niet zeggen de meest gave plek om een basis te bouwen. Natuurlijk zoals hier onder bij die waterval. Dit is echt wel een goede plek. Dit is een mooie plek. Het is mogelijk. Alleen als we dan nog weer kijken op waar dit op de map is. Niet het meest praktische. Dus we gaan gewoon even verder kijken. Hier waren we ook al geweest. Dit hadden we ook al gezien. En we zijn al halverwege de video. En hebben eigenlijk nog steeds niks anders gezien. Jee, gaat al goed. Dit is natuurlijk wel een super makkelijk eiland. Het is een open eiland. Ah, jellyfish. Ik heb een hekel aan jellyfish. Ik wil ook niet onder. Ik wil niet onder water in Ark. Jellyfish. Volgens mij zijn er wel dino's die er immuun voor zijn. Maar dit is best wel een makkelijk eiland. Volgens mij is dit een beetje herbivore island. Ik zie wat trikes, wat pedasers en wat flyers. Is ook altijd een mogelijkheid. Het zou altijd kunnen. Welk level ben jij, PTE? Waarom ben jij nou weer een mannetje? Je kunt landen. Het hoort tot de mogelijkheden van wat of dat jouw soort kan. Kijk, ik geef je het goede voorbeeld. Kom maar. Kom maar bij mij. Kom maar. Ja, goede kant op. Naar beneden. Ja, dat gaat helemaal goed zo. Dat komt goed. Ja, je kunt het. Ja, je kunt het. En helemaal goed. We temmen deze aflevering niks, dames en heren. Nee, dat zien jullie verkeerd. Helemaal verkeerd. 10 en 105. Waarom heb ik 105 meter in mijn inventory? Oh, ik heb natuurlijk mijn eigen lijk geoogst. Oké, yep. Ik wil nog even naar dat eiland toe. In vergelijking met het vorige eiland is dit eiland volgens mij minder vredig. 6 van de 200. Dit lijkt mij op een aberration eiland. Ik zie hier aberration shrooms. De verlichting is wat van aberration. Ik weet het niet. Het lijkt hier wat donker. Ik zie daar een spino. Het is gewoon een spino. Zie ik daar nog zo'n rood ding? Weer een spino. Dit is wat een swamp slash 7 van de 200. Dit lijkt wel wat een swamp slash aberration gebied. Oh damn, ik zie ook caprosuchus. Die kunnen me natuurlijk super snel van mijn mount afhalen. Ik zie ook wel wat snakes en zo allemaal. Maar ik zie nog niet iets van gems. Blue gems, green gems, red gems, black gems. Nee, black gems waren het volgens mij niet eens. Maar qua plek om naartoe te verhuizen, misschien nog niet hierheen. Lijkt mij niet het meest verstandige. We kunnen natuurlijk nog wel heel even proberen of we hier ook Funglewood krijgen of dat dit wel gewoon hout is. Rare mushrooms. En wat krijgen we dan? Oh, hier is het nog. Tijdboa. Wat zijn dit dan nog weer voor plant species? Plant Species X. En wat krijgen we van die paddo's? Ik hou van paddo's.
Oké, dat zijn dus wel echt aberration paddo's. Dus dat is goed om te weten. Dan kunnen we hier in ieder geval iets van aberration materialen weghalen. Oh, wauw. Ik heb vandaag zelf een micsteun gebouwd voor mijn oude recording mic om die weer te kunnen gebruiken. Ik denk, ik ben on point, ik heb alles goed. Maar nee, ik heb gewoon al 20 minuten van de video opgenomen met mijn overlay nog aan. Die eigenlijk alleen aan het begin even aan hoort te staan en dan hoor ik hem weer uit te zetten. Ben ik dat even vergeten? Oh, ik moet zeggen, daar komen wij weg. En als je zo kijkt, dan lijkt beide kanten qua biomes wel heel erg gelijk. Ik had eerst zelfs het idee dat dit de kant was waar wij wegkwamen, maar dat is niet waar, want daar is de Blue Obelisk en wij waren daar veel dichter bij die gigantische boom die je nou nog veel mooier kunt zien. Ik ben gehekel aan die PTE-ding, zo midden in beeld. Oh wow, dit is toch ook wel een hele vette screenshot. Verder hier, deze biome lijkt mij allemaal een beetje dezelfde biome als de biome waar wij hier wonen. Hier is nog wel weer een Stonehenge met zo'n rood ding. Daarboven is nog weer zo'n rood ding. I don't know. Misschien moet ik ze niet allemaal oppakken met mijn PTE en dat juist gebruiken. Oh, heeft hij hem opgepakt? Oh, tuurlijk. Ik heb backspace aan. Daarom zien we dat niet. Wauw, deze PTE wordt echt wel super lekker snel. Heerlijk. Oké, hier zijn wel Archies. Maar volgens mij zitten die aan onze kant ook wel. Ik ga nog even verder kijken. Oh, wauw. Hier onderaan de Blue Obby. Dit is wel heel cool met al die statues. Pelagonis, denk ik. Equus. Dimeer. Yes. Saber. Nee, Tilakoleo. Tilakoleo. Pingwin. En Unique. Ik ga echt snel. Oh, laat me met rust. Wij gaan weer verder. Wauw. Net zoals aan onze kant van het water zit ook aan deze kant van het water een grote vallei eronder in. Hey, Spino. Nog meer Spino's. Net op de aberration waren ook al Spino's voor deze. Natuurlijk hier ook onder Silica Pulse. Hier in het water zit ook Silica Pulse. Dat is goed om te weten. Als wij daar niet voor de oceaan in hoeven, dan graag. Dit is wel een ander soort vallei. Deze vallei is meer hetzelfde biome als dat er bij ons ook is. Therizinosaurus. Low level. En ik vind die oranje bomen wel heel erg mooi. Die locatie op de map waar die oranje bomen dan zitten is niet zo ideaal. Ik weet ook niet of dit enigszins een ideale locatie op de map is. Aan de andere kant, we hebben ook teleporters en mogelijkheid tot cryopods. Volgens mij moeten we hier heel snel een kijkje nemen. Heel snel. Heel snel. Kompies, laat me... Oeh, een speer... Of een ja, speerblueprint hebben we niet zo heel veel aan. We hebben al wel een aantal drops zijn we langs gegaan en eigenlijk hadden wij er niks aan. Helemaal niks. Oké, deze waterval is wel weer cool. Hier zou ik dan... Hier zou ik echt nog wel weer wat mee kunnen. Hier half in die rotsen enigszins wat bouwwerken verwerken. Misschien. Misschien. Een mooie plek. Mooie plek. Absoluut waard om te onthouden. Wat vrij makkelijk is, want dit is gewoon daar bij het meer. Mycotheriums. Het is toch zoveel wat we dat weer moeten temmen. De map weg. Ik weet alleen maar niet meer wat nou... De Calico. Megatherium. Die moeten we ook nog temmen. Er is nog zoveel te doen. Nog zoveel te ontdekken. Oh, cool. Hier is ook nog weer een hele grote waterval. Oh, dude. Allemaal NPC's daar beneden. Chopper. Wauw. Die zijn ook allemaal te temmen. Dat is van een mod. Dus dat zien we vanzelf wel een keer. Ook wel een coole waterval. Met coole valleien. Oh, yes. Oh. Oh. Ik zie iets. Dit moet dan toch haast. Ik hoop toch wel dat dit dan... Oh, is dit dan niet? Dit lijkt toch echt wel op een... Het zou toch wel moeten? Zouden ze anders deze stenen gebruiken? Is dit een cave entrance? Oeh, raptor. Ja, mannetje. Een cave entrance? Of is dit daadwerkelijk wel een wyvern? Dit is een gewone ingang. Hier is niet zo heel veel bijzonders. Ik denk dat dit een cave is. Ik zie allemaal beds. Hey! Oh crap, auto dismount flyer in cave staat nog aan, denk ik. Ik weet niet welke arc setting dat ook weer was. Maar je mag dus niet met een flyer in die cave. Huh. Gelukkig zijn we er nu weer uit. Maar dit is dus een cave entrance. Oh, jammer. Ik dacht echt dat dat een wyvern kloof was. Dus dat we de wyvern plek hadden gevonden. Maar helaas niet. Ik weet ook niet of alle biomes in deze map zitten, de ja of de nee. Ik ga denk ik nog even hier langs de Water's Edge.
Oh, hier is net weer zo'n soort beach. Misschien is deze kant van de map toch echt wel mooier om ook je basis neer te zetten. Het is hier wel super mooi vlak. Ik denk wel dat deze kant mooier is van het water. En we komen nou weer richting het midden van de map. Oh nee, helemaal niet. We gaan verder. Kijk, dat zijn kwetsels waar wij graag over praten. Een level 140 kwetsel hierin. Oh my. Voor een koude sneeuwmap, die kleuren. What? Super perfect. Helaas kunnen we niet nu al een kwetsel termen. Ik ben nog heel even weer de andere kant op gevlogen, want ik kan er niet zo goed tegen als dit allemaal op de map unexplored is. En hier is in één keer weer snow. Dus dit is echt een gletsjer die zo gesmolten is. Eigenlijk is een gletsjer altijd tot aan de oceaan. Nou ja, maakt niet zoveel uit. Ik weet ook niet precies hoe dat er allemaal zit. Gelukkig maar. En hier gaat het dan weer over naar dezelfde biome als dat aan die kant van die gletsjer ook was, waarop dat wij net vlogen. Ik probeer ook steeds de map wat te openen, zodat jullie enigszins een idee hebben waarop dat wij heen gaan. Wat staat er nou op een map daaronder? Dat andere eiland? Misschien zit daar wel wat onder water. Oh dude, en hier aan de overkant van dit water hier, daar zit ook iets van een cave entrance op de map. Oké, cool. Dus al die vraagtekens, er staan ook allemaal die vraagtekens op de map. Dat worden dus later ook wel icoontjes op de map. Want ik vergeet drie kwart toch eigenlijk wel heel erg snel. Back to exploring. Niet zo snel afgeleid worden. Even gevochten hieronder. Niet afgeleid worden. Hoe zit het met onze stamina? Wij gaan nog even door. Dit ziet er nog meer uit als een Herbivore Island. Oh, wauw, dit is wel cool. En ik zat net daar te kijken. Daar lijkt mij ook haast een cave te zitten. Zoals dat het eruit ziet van een vier. Die texture, die rendert dan altijd wat anders in. Dit is ook wel een super veilig eiland. En als we praten over Viking-stijl, dan is met zo'n strook water in het midden natuurlijk wel heel erg vet. Twee grote torens eromheen. Dat als je onze haven in wil komen, dan moet je langs onze wachttorens. Ja, dat vind ik wel een heel vet idee. Ik zie wel dat hier Argenta PTE 140. Maar ja, mannetje. Waarom? Zullen ze vergeten te zijn om de PTE vrouwtjes in te spannen van hoog level? Kijk, dat is wel een vrouwtje met level 20. Wat moeten we daar nou weer mee? Ik denk dat we hier nog even naar dit Volcanic Island gaan. Ik weet niet of we die kunnen exploren. Want de keer die wij aan hebben, die is voor een koude biome. En ik heb natuurlijk niks bij mij voor een warm biome. En dat ziet ook allemaal een beetje hetzelfde uit als waar we nu onze basis hebben. Misschien vliegen we daar straks nog wel even heen. Ik ga even kijken of wij op überhaupt dit eiland wel kunnen. We hebben wat minder gear aan. Maar we hebben een Wyvern Cloof in ieder geval wel gevonden. Natuurlijk zit de Wyvern Cloof in deze biome en niet in een van die andere biomes. Maar dat je dan verwacht. Wat is dit? X Triceratops? Wow, is dat van Genesis of zo? De X? Die zien er wel super cool uit. Er komt ook een schorpioen aan. Ik denk niet dat we iets hebben aan een shotgun. Is dit... Oh crap, ik zag daar ook een... Tony Draken. Oh, die Tony Draken die heeft er alweer verloren. X Triceratops. Ik heb geen idee. Pulmino Scorpius en gewone Parasaur. Gewone Iguanodon. Dus niet elke dino die in deze biome rondloopt is apart. Oeh, zijn dat nou van die jugbugs? Oil jugbug. Yay, ik had het nog weer goed ook. Dus er zitten hier toch ook nog... Kijk, de Tony Draken hier onder ons. Kijk, zegt hij nog. Oeh, level 135. Oké, maar die gaat het niet winnen van die Ankylos. Een Mantis. Oeh, eigenlijk moet die dood. Die geeft Organic Polymer. Damn, misschien ander keertje voor terugkomen. Oh, wauw. We moeten super snel, want ik verbrand gewoon helemaal. Maar dit lijkt mij wel een of ander super acidic verzuurd. Dit lijken mij wel zuurmeren. Ik durf ook niet echt dit water in te gaan of iets in die richting. Ik weet ook niet welke... Oeh, wat is dat? Wat? Oh, dat zijn gewoon plantjes. Ik zie zo ook geen vissen in het water. Dus ik denk niet dat het erg verstandig is om daarin te gaan. Verder dit eiland, het was allemaal met hetzelfde. Met een combinatie van gewone dino's en scorched earth dino's.
verder niet echt andere dino's gezien. Nog wel wat Michelania, dat is altijd wel handig om van te weten. Ik zie hier verder niet zo heel veel bijzonders volgens mij. Qua, oeh, Basilisk, dat is aberration. Basilisk is 100% aberration. Dus misschien zit hier dan ook nog wel weer meer aberration-achtige dino's dan dat ik dacht. Oh, wat is dat? Dat is een, oh wow, een Magmasaur. Volgens mij moet je van de Magmasaur ook eitjes stelen, net zoals van de Wyvern. En anders kun je ook niet je eigen Magmasaur krijgen. En volgens mij zijn die nog beter in het metaal harvesten als dat Ankylos zijn. Dit is nog een stelletje ook. We laten dit stelletje gelukkig zijn. En dit eiland die gaan wij zeker terugkomen. Maar niet om een basis op te bouwen. Hmm. Ik denk, je kunt niet naar dit eiland vliegen en niet naar het topje van de vulkaan vliegen. Maar ze zijn hier. Vereren ze de Dragon Boss? Of is dit een Wyvern? Het is een Wyvern, denk ik. Dit is wel heel cool. Heel erg cool standbeeld. Ik zag hier ook nog weer zo'n rood plingendingetje. Kijk, dat is goed. Dan krijgen we sowieso een hele dikke XP boost. Direct op het moment dat we hem oppakken. Oh, en dit is zilver, denk ik. Hier. Dit is metal, maar dit hier is zilver. Ik weet het bijna zeker. Huh. Ja, okay. Zijn we nou niet nodig? Ik kan onze PTE natuurlijk ook niet zo heel goed dragen. Top of the volcano. We moeten hier natuurlijk even kijken. Dit is... Oh. Ogen kunnen we niet. En je dat? Matmakers. Oh, hier kunnen we wel ogen. Waar vlogen we net tegenaan dan? Oké, we mogen niet in het hart van de vulkaan kijken. Is geen enkel probleem als je het mij vraagt. Daar zijn we geweest. Daar zijn we geweest. Daar is nog een klein eilandje. Kunnen we nog even een kijkje nemen. Dan vliegen we zo daar langs terug naar huis. Oeh, wacht. Daar. Misschien is daar achter nog wel een redwood. En daar zijn we nog niet geweest. Kunnen we daarheen? Is dat op de map? Ik denk niet dat dat op de map is. Maar dat eilandje nog wel. Daar gaan we heen. Jee, weer zo'n rood plungendingetje. Er zijn er vast nog veel meer, want wij zijn nu op de... Ik heb gemist. Echt, dat was zo epic geweest. Dus ik zei, wij zijn nu op de... En dan gaf hij dat... Wij zijn nu op de... Nou heeft hij hem ook gepakt. 11 van de 200. Dus er is nog heel veel te ontdekken op een map. Voor de mensen die ook op deze map al hebben gespeeld... mannetje. Dan zijn we op zoek naar vrouwtjes. En die mij nog tips kunnen geven over plekken die ik echt moet bezoeken. Want dit eilandje, ik werd bijna overgeslagen, dit eilandje. Maar dit eilandje ziet er wel heel en heel erg cool uit, moet ik eerlijk zeggen. Oh, hij staat nog op follow natuurlijk. Nee, dit is, wij zijn geen, ik zou geen dino stemmen. Deze aflevering, dat was ook geen dino die we aan het stemmen waren. Er lag gewoon toevallig al een dino te slapen. En die geven wij dan wat eten, want dat straks verhongert ze. Van level 130 female. Had misschien beter gekund, maar... Kom, we laten wel weer een keer ophalen. Ik denk dat die wel gewoon rustig zou moeten stemmen. Maar dit eilandje, dit is ook wel een hele vette base place location. En vooral qua resources. Als je early game bent en je gaat hierheen, dit lijkt ook een herbivore island. Misschien is dit wel een goede locatie. Ik weet het echt niet zo goed. Maar je hebt hier hout. Je hebt hier veel steen. Makkelijk om mee te bouwen. Hier is metal. Niet te dichtbij bouwen. Dan respawnt dat steeds nog weer. Dit is wel heel cool. Wel een heel cool klein eilandje. Ik denk dat is buiten de map. Dat kan haast niet anders. En als ik me daar even gist, laat me dat dan alsjeblieft even weten. Daarachter lijkt echt nog wel een Redwood Forest of zo te zijn. Dus daar gaan we nou eens heel even heen. Wat is dit? Dit is overigens wel al een heel mooi gebiedje. Oh, we zijn vergeten onze kleren weer aan te doen. Maar, kleren weer aan. Dit, wat is dit? Carcadontosaurus Blood Rage Killing Friendly Tameable KO. Maar dat staat niet bij wat je nodig bent om hem te killen. Oh, wauw. Ik heb geen idee, maar ik denk niet dat we daar dichtbij willen komen. En hier, wat is dit hier? Dat is een... Andrew Sargus? Schrikkelijk cool. Is dat nou gewoon een hybrid tussen een varken en een hond?
Wow, die lijkt me ook echt wel heel cool. Oh, hier ligt er nog eentje neer. Jup, dit lijkt echt wel een hybrid. Tussen een... Oh, hier wordt ook nog weer gevochten en... Gaan we dit redden? Oh, wow, wat was ik in één keer ver weg? Oh, hij is geraakt door die Bronto natuurlijk en wij niet. Dus hij werd achterover gegooid en wij niet. Oh, wow. Dit is ook super cool. Kijk, deze mountain. The Mountain of Gold. Wow. Oh, yes. Hier boven zijn resources en we zijn rood plungeningen. Je bloem, nummer 12. Yay, nou lukte het wel. Ik denk dat dit gewoon kristal is. Oh, zit dat stuk. Wat drinkje meegenomen. Ja, ja, dat is gewoon kristal. Dat is geen enkel probleem. Het kan weg. Nee. We zijn niet de eerste vier afleveringen op zoek geweest naar kristal. Hoe komen jullie daarbij? We hebben water bij ons. We hebben water bij ons. Dit is wel super vet hier. Alleen dit lijkt mij toch ook nog weer een klein stukje gevaarlijker. Oeh, wauw. Dit is ook cool. Wat is dat? Bronto. Liet zicht is. In een sloot. Dit is een manta ray in een sloot hier. Oké, maar dit ziet er wel heel erg cool uit. Er zijn allemaal dolfijnen. Oké, cool. Jop, dit lijkt me ook wel een hele vette biome. Hier moeten we ook meer exploren. Oh, rood plungeringetje. Plung, plung. Let's go. En 13. Jee, oh, wel gelukt. En, oh, yes. Deze Redwood Forest, de aankleding hiervan, dat doet me denken aan Crystal Isles. Die had ik altijd van deze roze bomen met een bepaald biome. Dat was ook een super vette map. De verlichting hier in hoe laat is het op een dag? Het is op avond. Misschien moeten we even in de Redwood Forest blijven ontdekken dat het weer dag is. Oh, weer silica pearls. Lekker. Wat is daar dan? Oh, een meowing? Wat? Dat zijn ook weer nieuwe dino's. Die moeten... Oh, wauw. We moeten nog zoveel temmen. Maar als ik kijk naar de verlichting hier in de Redwood Forest, denk ik niet dat dit voor mij een ideale base place location zou kunnen zijn. Je zit nog weer in een heel groot castle. Ik weet niet hoeveel jullie daar nog van kunnen zien. Aangezien YouTube ervan houdt om alles weer donkerder te maken. Dit is nog wel weer een huge castle. Dat zou nog een beetje gebruikt kunnen worden als dino-afslag. Maar dat is wat ik zei. Daar zijn ook wel weer andere dingen voor. Hier weer zo'n Mayowing. Not available, wild, tameable. Was gewoon knockout? Oké, cool. Dat is ook echt wel heel erg cool. En hier hebben we de Green Obby. Laten we nog heel even doorvliegen naar de Green Obby. En dan denk ik dat we nog even terugvliegen naar onze eigen basis. Er zijn nog wel wat dingen te exploren op de map. Er zijn nog echt wel plekken te ontdekken. Oh cool, die Maywings. Dit zijn een soort gliders. Oh, ik zag er daar net. Ja, daar vliegt hij. Oh, cool man. Oh, echt wel super cool. Oh ja, hier staan eigenlijk gewoon dezelfde standbeelden als bij de andere obelisk ook. Oké, cool. En nummer 14. Knippen we er gewoon uit in de edit. Knippen we eruit tijdens de edit. Oh, hier zijn ook nog van die Dino Pithecus. Die moeten we ook nog temmen. Maar volgens mij moet je dan eerst zijn hele familie vermoorden. En dan hem bijna doodmaken. Om hem dan enigszins passief te kunnen temmen. Lijkt me lastig. Ook nummer 15 zie ik ook. Ik denk dat we ophouden met die rode plingen dingetjes. Deze pakken we nog. Oh. Ik hou wel van die runes. Ik hou wel van die Nordic runes. Ik vind het super vet. Ik vind het cool. Ik vind dat leuk. Hier is nog weer... Snow biome. Deze snow biome heeft in ieder geval nog wel iets wat we nodig zijn. We kunnen er niet meteen extreem veel van meenemen. Maar ik denk dat ons PTE'tje best wel een klein beetje obsidian kan dragen voor ons. Want dat hadden we nog niet gevonden. Oh, hier zit ook een oil well. Oké, dat is super cool. Dat is cool. Kom PTE. Huis. Het is tijd om de dag af te sluiten. Het is donker. Dit denk ik bijna donker. In-game is de dag bijna voorbij. Ja, ik denk dat wij vanaf hier dan nog even terugvliegen naar ons hutje. Daar is die kant op. En eigenlijk hebben we ons hutje dan echt wel op de lelijkste plek op de map gebouwd. Dus, ja, we gaan verhuizen. Ik weet nog niet waar. Mochten jullie nog hele gave plekken hebben, laat me dat dan even weten. Kans bestaat natuurlijk wel dat ik al... Wow! Tropioch Nastus... Level 145. Nee, nou is die drop weg.
be right back at base. Oh, wow, wow, wow. Dit is cool. Dit lijkt mij haast ook weer een cave entrance. Ik ga er niet in. Dit doen we een andere keer. Ik ben echt heel bang om onze eerste flyer ook meteen kwijt te raken. Oh damn, we moeten echt ophouden met al die plingetjes op te pakken met deze dino. Dit is helemaal geen endgame dino. Maar damn, deze map heeft echt nog wel heel veel te bieden. Dat is denk ik niet een hele vette base place location. Helemaal niet als daar een cave entrance zit. Hier dit. Oh, wauw. Dit heeft ook iemand bewust hier zo'n plateautje gemaakt. Dat kan niet anders. Om lekker te genieten van je rust en je sereniteit hier. Damn, ik vind dit gedeelte van de map echt wel veel mooier. Deze bomen zijn ook een stuk mooier als die bomen bij ons. Wauw, ik weet ook niet eens hoe dat dit hier heet. Maar dit lijkt me wat de Highlands. En daar zie je weer de biome met die oranje bomen. En als je dan toch zo is, dit je uitzicht is. Hé, dat is het dorpje. Dat zijn we elke keer geweest, denk ik. Oh, we zijn dan bijna weer terug bij de basis. Oké, cool. Ik moet niet op escape drukken. Gewoon op map, dat is makkelijker. Dat is makkelijker. De aflevering duurt nog steeds niet te lang. Niet mijn schuld. Niet mijn schuld. Soms wint de twijfel overal van. Maar soms kom je op een plek en dan denk je, volgens mij ben ik uitgetwijfeld. Als wij toch hier van ons uitzicht kunnen maken. En dit is ook nog weer vrij dicht bij exact het midden van de map. Wat altijd zijn voordelen heeft, want dan is alles even verrijzend. Is dan ook altijd alles verrijzend? Zo zou je het misschien ook kunnen bekijken. Maar ik weet niet, als dit toch ons uitzicht is en die ruimte. Maar dan genoeg ruimte. Meer dan genoeg ruimte. Misschien betrekken we dit hier beneden nog wel bij aan. Maar ik denk dat dat een hele mooie base place location plek gaat worden. Is het misschien niet altijd even makkelijk met walking dino's. Maar daar hebben we wel andere methodes voor. Daar zit ook nog zo'n rood plinger dingetje. Maar die gaan we niet meer oppakken. We gaan nu echt terug naar ons magere hutje. Of gaan we nog heel even daar spieken? Nee. Even. Misschien. Heel even. Hoe voelt dit? Ah, kijk hem uit op je Alpha Rex. Nee, dat wordt hem niet. Gaan we niet doen. BRB. Oh my. Dames en heren, de aflevering die heeft inmiddels absoluut lang genoeg geduurd. Maar wat is dit een vette map. Ongelooflijk gaaf. Volgende aflevering moeten we die twee PTE's nog weer ophalen. Die of die we ergens hebben licht te temmen. Volgens mij kunnen we dat hier ook zien. Taming list. Taming succesvol op ze allebei. Level 217, 194 vrouwtje. Zijn we erg blij mee. Die moeten we ophalen. En ik denk dat wij ons klaar moeten gaan maken om daar boven op de berg ons nieuwe huisje te bouwen. Misschien zijn we nog wel iets van een Archie, Snow Owl of Griffin. Griffins heb ik nog niet gezien. Nodig om daarheen te kunnen verhuizen. We gaan het zien wat de volgende aflevering brengt. Ik wens jullie in ieder geval een geweldig oud en nieuw. Geniet ervan. Heb een fijn uiteinde. Ondanks dat het waarschijnlijk weer regent hier bij ons in Nederland. Dames en heren, bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer.